Morgen Vreed is het Oerolfestival weer van start gaan. 10 dagen lang is het eiland het podium voor nationale en internationale artiesten. Ik ben Vreed hier gekomen en hij wie ik op ziek naar Oets Westerhof. Hij is sinds augustus vorig jaar is hij directeur van Ljouwert Culturele Haardstad 2018. En Oerol en Culturele Haardstad die hebben wat met elkaar te krijgen. Daar zit een link tussen. En dan wil ik van hem weten waarom het hij er eigenlijk instapt is, want ja, dat is net niks. Dat het relaxed is, dat er veel verschillende dingen te doen zijn, dat het toch ook een vakantiegevoel heeft. Want je bent gewoon, je moet op een boot, dan zit je op een eiland waar je het strand op kan, waar er ook nog wel rust is, ondanks al die mensen. Waar je een hoek om gaat en er is wat te zien, er is wat te beleven, er gebeurt van alles. Ja, dat vind ik leuk aan Oerol. Ja, we gingen er meer heen. Dus ik vond het heel leuk om ook mee te gaan. Lekker weer nu. 10 dagen in het tentje. We hadden het er net over, wij zijn niet zo van de theatervoorstelling. Straattheater. Maar wij zijn net tegen elkaar, mensen zijn ook kunstwerk en daar gaan we gewoon naar kijken. Ja. Ja, nee, dat is ook geen probleem. Alleen hebben we nog iets in de draag. Keep going, hè? There you go. Hoi. Ja, dank je. Als je naar wat we doen in Friesland is een hele grote kunst op locatie brengen bij al je zaken. En Oerol is daarvoor toch een inspiratie van hele protte. Oerol is uiteindelijk een pionier in alles wat met locatietheater te maken had. Dus ik ben nu ervan overtuigd dat ik een goed witboek neerleg. Wat ik het sterke vind van Culturele Haardstad, dat is dat het op de ene kant u zelfs een podium jouwt op Europese schaal. Dus we zetten het licht echt op Friesland. En dat vind ik heel wichtig. En de andere kant is dat de vrouw naar Friesland daar komt. En daar willen we zelf ook weer sterker van. Als we denken dat we alles zelf kennen, daar wil je net sterker van. In het contact met de oor, in de confrontatie met de oor, daar wil je sterker van. En dat is wat er gebeurt. Ja, een van mijn adviseurs zei altijd, er komt een olietanker de haven binnenvaren. Want ja, al op de eerste dag dat het bekend maken wordt welke stad dat het wordt, schreeuwen er 20.000 media over. Dus de werkers die niet op een schaal die we helemaal niet kennen. Nu is er nog een pad van Nederland dat hem er eigenlijk net zo mee bemoeit. Maar op het stuit dat wie de Haardstad binnen uitnamen van Nederland, dan wist ik zeker dat al het culturele volk van Nederland in 2018 daar aan niks mee wezen wordt. Het worden nog spannende weken, want 1 september wordt bekend waar de winnaar wordt. Is het Maastricht, Eindhoven of Ljouwert? We zullen het al eens zien. Ook de Friese popmuziek is rondvertegenwoordigd op dit festival. Nienke Laverman en het Broken Brass Ensemble, Daily Bread
Ernst Langhout en Hilbrand Mil, er had wel eens minder Frieske muziek op Oeral West. Er staan sowieso vrij veel Friese dingen dit jaar en dat is natuurlijk super mooi. En hier ben ik er in Klaverman. Zeker, prachtig. En ja, je merkt gewoon dat de Friese popscene als geheel zeg maar, zich landelijk gewoon goed ontwikkelt. En de opleidingen werken daar aan mee, het productiehuis werkt daar aan mee. Ja, eigenlijk de hele samenspel van iedereen die in de Friese popscene actief is, zorgt er in zijn totaliteit voor dat die bands gewoon meer voor het daglicht komen. En dat is gewoon een hartstikke goede zaak, want daar doe je het uiteindelijk voor. En er binnen talent stages, ook op Oeral. Dus podia voor talenten, als de band Echoland. Ben je er een beetje klaar voor? We zijn er helemaal klaar voor, ja. We hebben er zin in. Ja, Oeral is net niks natuurlijk. Nee, dat is zeker niet niks. Het is gek, het is een fantastische plek om te spelen. De sfeer is goed. Het waait een beetje hard, maar volgens mij gaat het goed komen. Schreeuw de muziekers? Psychedelische rock met hier en daar een poppy refrein en een heel donker tintje, zoiets. Hoi, wij zijn Echoland. We hebben een pool met een heleboel bands waaruit wij er een aantal voordragen. Dat zijn per talent stage wel heel verschillende bands, want op een school hebben ze vaak weer heel behoefte aan een heel ander soort band dan bijvoorbeeld op Oeral of op Eurosonic. Dan doen we dat voorstel naar de programmeurs, die reageren daarop. Geven zelf ook een beetje aan van wat voor soort dingen ze willen. En dan uiteindelijk rolt daar wel een x-aantal bands uit waar we allemaal tevreden mee zijn. Talent stage, waarom ben je hem daar voor denk je? Toffe optreden, er is net een EP uitgebracht, niet zo lang geleden. Weer een EP in de aantocht. Videoclip uitgebracht. Het is het derde jaar en dat gaat supergoed. We hadden 2 jaar geleden voor het eerst contact. En de resultaten waren meteen zo goed dat de programmeurs van Oeral nou minstens de aantal acts verdubbeld hebben. Dus we staan hier dit jaar met 4 bands. Echt super mooi dat dat aanstormende talent hier zulke mooie plekken kan krijgen om hun kunsten te laten zien. Ten eerste is het een plek waar heel veel publiek komt. Ten tweede kun je er als band in je PR verder ook weer heel veel mee. En je kunt hier heel veel contacten op doen. Dus het is echt super belangrijk voor een band om hier goed voor de dag te komen. Het was goed en het voelde al lekker en we hadden lol. En dat is volgens mij het belangrijkste. Ja. En ja, ik weet het, ik ben wel gelukkig eigenlijk. Hoe ziet de toekomst eruit? De toekomst. Nog meer gekke optredens, nog veel meer opnemen, nog veel meer uitbrengen. Volgende week komt weer een EP uit. En blijven schrijven, blijven schaven. En gelukkig zijn. En gelukkig. Dit is voor jou het. Morgen ben we er weer. Zelfde tijd, zelfde plak. Gewoon aan.